Die pakt hem er even uit. Als we hier even komen heen. Ja, ken je erbij? Wat ben je nou aan het doen? Nou, we proberen de mooiste de veert weer helemaal mooi skin. Dat is goed voor de beesten, hè? Dat het plastic eruit raakt, dat dat net opfretten wordt, dat ze er net ziek van worden. En ja, het is natuurlijk volle mooi voor de mensen die hier langs komen varen, dat het hier een hele creëze netjes veert is. Dus dat is wat we nou aan het doen zijn. Ze worden nog fanatieker als ik er ben. Dat is geweldig. Want jouw toch niet maar wat helpt mij nemen. Nou ja, en ik moet zeggen dat eerst is het even wennen, maar nou gaat het steeds makkelijker. Nou, dat hebben we wel jongen. Wat is er nou zo erg aan die plastic? Die plastic die wordt... Ja. Maar dat plastic wordt uitbrutsen en de vissen eten het op en de vogels eten het op. En die worden er weer ziek van. Ja, dat is natuurlijk heel slecht voor de beesten die weer al om zinnen hebben. Dus daarom moet je het altijd zo vol mogelijk oprijden. En wat ben je mooi rot zien komen? Een bordje, 2 bordjes, 2 blikjes, piepskoe en volgens mij een flesje. En wat vind je ervan dat mensen dat in het water gooien? Niet goed. Vind ik niet goed. En kist je er nou wel eens aan storen dat mensen wat voor het gooien? Nou, soms wel. Het meeste eigenlijk. En zo is er dan wel eens wat van? Nou, dat hoor ik net altijd. Ja, dat is dan ook wel lastig, hè? De mensen zijn dan bang dat zij daar dan onspreken. Want waarom mooi het eigenlijk net? Dan kun je de vis van de. En het water wordt er heel vies van. En nou even heel eerlijk, hij hem zelf wel eens wat voor het gooit? Net dat ik weet. Ja, ben je dan heel eerlijk? Ben je het heel zeker? En dan heeft ook stiekem wel eens wat voor het gooit? Ik heb wel eens die. Wat is goed voor het milieu? Petje op, speelgoed op batterijen of petje af, een bord- en kaartspel? Wat is dat? Petje op. Petje af natuurlijk, hè? Maar waarom heel de school bij mij om bollet naam? Nou, dat is sowieso goed voor zelf. Ik voor de benen om te weten hoe belangrijker het is dat we het skin houden, dat we het netjes houden. En ja, je zult wel vele handen maken licht werk. En dat gebeurt nog echt. Ja, blikje, oh, just wel. Je had hem er ook mooi. Dat heeft er helemaal druk mooi op. Dus dit is de naaikamer en dit is jouw kamer? Dit is mijn kamer. Jou zitten je graag? Het is mijn plakje, hè? Ik zou zeggen, wat een gepiel allemaal. Ja, dat zeggen ze al, ja. Dat is juist het mooiste ervan. Maar als famke vond je het ook al mooi om te Ja, maken? altijd. Dus wij heen thuis een cruisineerswinkel en daar moest ik helpen. Maar zodra ik thuis weer en ik weer vrij, dan weet ik nog een.
Ja, echt? Ja, ik zie het er altijd achter. En ik mocht toen in de tijd naar de huisartschool. Nou, dat was iets bijzonders, hè. Want dat mocht ik alleen maar van zo'n dorp. Nou, en daar koest een mooi naaleren, hè. Hé, zus, hier ben ik mee bezig, zus wel. Ja? En dit is Joske. Zie je het wel? Ja, precies. Er zit een leuk ding in, een bandje eronder. Echt Prachtig dat mijn vrouw onderhoudt natuurlijk. Ja, Daar ben ik heel trots ja, op en heel wees mee. En, maar dat zei ze natuurlijk net alle dagen. Hè? En dit is een zuist? Een sleepzak. Oh, sleepzak? Ja, daar met de poppy slepen. Ja. Ik zei wel eens, ja, de hele wereld bij kan naaien. Altijd naaien. Nou, weet je, net zo'n ben en daar weer net een paar vrouwen bij. Maar voor de jongens maken ze ook praten. Van jouw ben heb je eens altijd de kleren zelf maken. Ja. Van jouw ben heb je eens altijd de kleren Oh, zelf alles, ja. Tot de trouwjurken, hè. En, maken. Oh, ik? ja. Dan ben je tevreden. De machine maar draaien. Dan ben je tevreden. Ja. Ja.